ben in Waaksens en ik ben onderwijs naar Mickey. Hij is opjoen terug zijn mem Sjoerdje. Ja, Mickey die had het Down-syndroom en mij dus op dit moment eigenlijk net voort. Je moet in de huis blijven, alleen een beetje in de tuin, dat mij wel. Je ziet ook net heel veel meisjes, dus het is natuurlijk heel vervelend. Nu is je mem ook nog haast jeetje en ik kon net om een cadeautje. Dus ik krijg een heel lekkere paasbrunch meenam van bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westerheen. Dus die zullen we even verder doorzetten en dan kun je daar gewoon lekker van genieten. Nou, de stok is bij mij, dus we zullen even zien. Ik kan nog net echt een voordeur ontdekken. Dus we rennen hier eerst maar even gewoon terug. Pas op, ik woon hier ook. Dus er is wel iemand thuis. Hallo. Hallo. Maar we wel verder komen? Agoeie. Jawel. Ik zet het hier even op tafel. Want jij weet wat op afstand blijven natuurlijk. Maar ik heb een heel mooie verrassing. Oké. Nou, vertel. Een verrassing van Mickey. Oh. Nou. Wat moet ik zeggen, man? Ja. Maar is toch wel lekker broodjes en zo? Ja, lekker. Ja. Maar de zinder op tafel wat ik daar al je heb. Wauw. Cool. Lekker. Wauw. Die ben voor jou. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja, waar denk je dat het regeld heeft? Weet ik niet. Nou, ik denk dat ze hier vlakbij staat. Ik zag hier toevallig de Jong. Ja, van Bakker de Jong, ja. Die had de broodjes maken. Maar je mem, die had de verzorger dat ze gekregen heeft. Dankjewel, ma'am. Ja, want waarom hing je hem op, jong? Nou ja, Mickey had op het moment dus geen dagbesteding. Is volledig thuis bij zijn mem. En we hebben gewoon een feestje. En hij kan ook net om cadeautje niks. Want hij komt er door verder net uit. En waarom hebben we feest? Mijn mem is gewoon jeetje. En het is ook een verrassing van mijn mem. Ik krijg ook een cadeautje morgen met mijn zus. Zijn zus had dus wel wat regelen, maar hij kan zelf niks regelen en daarom maak ik hem dus op, jong. Nou, geniet ervan. Dank je.